Hallo iedereen, goedemorgen. Nee, goedemiddag is het alweer inmiddels. Ik ben gewoon lekker thuis aan het werken met Tara. Tara is ook gezellig bij. We hebben laatst wat pakketjes binnengekregen. Hey, Tara heeft echt een mega stapel in de hand. En we gaan die gewoon eventjes openen. Het leek ons leuk om dat met jullie te gaan doen. Pakjesavond. Het is een flinke stapel. Oeh, ja, dit is tof. Hier hadden we laatst een persbericht van gekregen. Dit is namelijk de Swatch P. Ik zal hem er anders heel eventjes uithalen. Nou, dit is super cool. Dit zijn dus Swatch P horloges. En Larissa en ik mochten ieder eentje uitkiezen. Dus ik heb de witte gekozen. En deze is voor Larissa. En dit zijn niet zomaar horloges. Dat kun je natuurlijk al een beetje zien aan dit tekentje hier. Mm-hmm. Het wifi tekentje. En je hoort het ook al aan de naam. Je kunt hier namelijk mee betalen. Nou, wat heel erg leuk is aan deze Swatch Pay Watch is, zoals je kan zien, hij ziet er heel erg normaal uit als een analoog horloge. Maar wat nou heel erg tof is, is dat je onder het klokje zit een speciale chip. En die zorgt ervoor dat je met dit horloge kunt gaan afrekenen. En dat werkt met behulp van de Swatch Pay Watch en natuurlijk gewoon je smartphone waar je de app op moet downloaden. En als je die gewoon connect met je bank, dan kan je gewoon alles gaan afrekenen wat je wilt zonder dat je je pinpas hoeft mee te hebben op zak. Ja, dat is echt super cool. Sowieso de laatste tijd betalen ik heel veel met mijn pinpas zonder dat ik de code invoer. Dat vind ik al heel erg handig. Maar nu is het nog makkelijker, want dan hoef je eigenlijk je portemonnee er niet meer bij te pakken. Heel cool. We zijn heel erg blij met deze horloges. Want zoals ik net al zei, Larissa en ik mochten ieder eentje uitkiezen. Ik heb hier dus de witte. Larissa heeft hier de zwarte. Dit gedeelte van de vlog is trouwens ook gesponsord. En wat ook al heel erg cool is, is dat Larissa samen met Swatch laatst ook nog een video heeft opgenomen. Ja, dat hebben we gedaan met een hele professionele filmcrew. Dus het is echt heel iets anders dan als wij normaal gaan filmen. Het was heel erg leuk om mee te maken en ben heel erg benieuwd naar het eindresultaat. Tegen de tijd dat jullie deze video zien, is die video ook uit. Ik ben heel erg benieuwd hoe dat eruit is komen te zien. Nou, naast deze witte en deze zwarte heb je trouwens ook nog andere kleurtjes waar je uit kunt kiezen. En de prijs is €75. Ik denk dat het best wel leuk is om als kerstcadeau te geven bijvoorbeeld. Want het is een heel mooi horloge. En daarnaast ook nog een gadget. Een beetje een verborgen gadget. Want je ziet het er eigenlijk echt niet aan af. Ik vind het echt een super cool product. En hij ziet er ook nog eens mooi uit. Kijk, zo zien ze er dus uit op onze pols. Zoals je ziet heb ik ook nog wat goud erin verwerkt in die witte. En die van Larissa die is heel erg basic. En we vinden ze allebei heel cool. En zoals je ziet passen ze echt perfect bij onze outfit vandaag. Dat is wel heel tof. En je kunt dus wel altijd nog zien aan je horloge of je degene met de Swatch P te pakken hebt. Dat kan je zien aan het wifi logotje hier. Gaan we door naar het volgende pakketje. Wij hebben hier de Kruisveld Originals Lip Scrub Amandelolie en de Lippenbalsem Kokosolie. De pakking ziet er echt heel tof uit. Ja, het ziet er mooi. Een beetje organic. Organic feel krijg je ervan. Het zijn €2,29 per stuk. Houdt heel lekker. Nee, zo. Oh ja, die is echt kokos. Oh, die is echt heel lekker. Nou, dit is, het ziet er gewoon heel erg mooi uit. Dus ik ben wel heel erg benieuwd hierna. Het komt ook precies op tijd natuurlijk in de wintermaanden. Volgende doos hier. Dit is van Benefit. En hierop staat Happy Holidays. Wow, er zit echt super veel in. Benefit heeft elk jaar altijd speciale gift sets die ze uitbrengen. Tijdens dus voor de feestdagen. 11 verschillende soorten. En in elke box zitten weer net andere producten. I'm Hotter Outdoors. En die heeft Roller Lash. Dat is een van mijn favoriete mascara's. De Hoola. Dat is ook een van onze favoriete bronzers. En ze hebben een Gimme Brow erbij zitten. En die gebruik ik ook echt super veel. I break for beauty. En die heeft een primer, een Hoola, een Gimme Brow en ook een mascara, de Bad Girl Bang. Het ziet er echt heel leuk uit. En dan hebben we hier ook nog Brow Superstars. En dit is een giftbox die dus allemaal brow producten heeft. En als je hem dan openmaakt, heb je hier allemaal full size producten in zitten. Mooi, ja. Ik ken eigenlijk bijna elk product ook al, omdat ik die heel vaak gewoon gebruik. Oké, jongens. En als allerlaatste, we hebben nog een ander pakketje die we jullie soort van willen laten zien. Dus ik ga het eventjes erbij pakken. Nou, Larissa en ik die hebben iets laten maken voor in de webshop. Het is nog een klein beetje geheim wat het precies is. Nou, kom eens iets dichterbij, want dat zie je echt helemaal niet anders. En zoals je ziet is het een t-shirt. Yes, het is een heel fijn zacht stofje. Het is duurzaam katoen. Hij voelt super goed aan en zoals je misschien nu al denkt, ja, het klopt dat je nog niks op de voorkant ziet staan, want de print staat aan mijn kant, want we houden het nog een klein beetje geheim.
Even verrassing eigenlijk, maar ik kan je laten weten, het is heel erg leuk. En dit is een zwart t-shirt. Er komt ook nog een wit t-shirt aan en die hebben we nog niet binnen op dit moment. Nee. Maar die komt een deze dagen denk ik wel. Ja, dus vandaar dat we ook nog heel eventjes wachten met laten zien. Want we vinden het leuker om het echt beide tegelijk wat groter aan te kondigen. Maar dit gaan we dus binnenkort aanvullen in onze webshop. En, ja, ik moet zeggen, ja. We zijn hier eigenlijk al van de zomer mee begonnen. Nou, zaten een paar hobbels in de weg, om het zo maar te noemen. Ja, er gingen wat dingen mis, maar we zijn heel erg blij dat we ze nu eindelijk hebben. En dat we ze straks dus ook aan jullie kunnen laten zien. Want het, ja, het is gewoon heel leuk. Het is echt heel erg leuk. Yay! Nou, dan is er nog iets dat Larissa heel graag wil laten zien. Jongens, ik ben moeder geworden. Kattenmoeder! Ja, we hebben een nieuw Fluffy hier in dit huis. En die wil ik heel graag aan jullie gaan voorstellen. Ja, het is toch wel een soort van unboxing, maar dan een kattengrabbelton unboxing. Want hij zit erin, toch? Ja. Nu? Ik ga hij komt! Hij komt uit zichzelf! Oh, kom eens! Sorry! Sorry! Oh jee, daar komt hij. Knuffeltje. Oh. Barry. Ja, we zijn er bij jou. Hallo. Kijk eens naar de camera. Hey. If it fits, I sit. Ja. Nee, oh, we gaan er gelijk weer uit. Nou ja, wil bij jou. Nou iedereen, dit is lieve Barry. Hij is, zoals je misschien wel kan zien, een heilige Birmaan. Hij is echt... Ik vind het echt een hele mooie combinatie. Een beetje tussen Shabby, onze kat, die wij heel lang hebben gehad, maar er niet meer is. En tussen Rama. En Rama is de kat die bij onze ouders thuis woont. Hij is 4 jaar oud. En hij is afgelopen weekend bij ons komen wonen. En kijk dan hoe ontzettend mooi die is. Ja, met je hele mooie blauwe oogjes, hè? Oh, nou. Marie, waar ga je nou heen? Hij moet nog heel eventjes wennen aan de camera, denk ik. Maar ik heb nog wat clipjes van het afgelopen weekend. En die zal ik eventjes nu invoegen. En dan kan je zien hoe dat eraan toe ging. Hey, hallo. Wat ben je aan het doen? Oeh. Wat is dit nou weer? Wat heb ik met het kleed gedaan? Zo, we hebben net even wat dingetjes afgemaakt en we gaan straks nog eventjes naar de intratuin. Ondertussen zit Larissa hier met Barry nog even wat aandacht te geven. En hij, hij is lekker speels. En knuffelen. Ik vind hem echt heel erg gezellig hoor. Het is echt een knuffelbeer en ook wel een beetje een boef. Krijgen de volgers ook een kopje? Zo. Hallo. Jongens, het is weer kerstig bij de intratuin. Het is hier altijd zo ontzettend gezellig. Lol, deze beer. Having the time of my life, friends. We staan op de intratuin in één keer op de, ja, wat is het? Mutsen en shells afdeling. En we vinden deze baret wel heel leuk. Een zwarte met pareltjes of deze zwarte met glitter. Zijn een tientje. Lekker sjaaltje daar. Ja, mooie shells hoor. Kijken. Oh, hij heeft zelfs een beetje van die stippels. Ja, hij is maar €2,50. Vind ik, maar die poppetjes zijn superleuk. Heel leuk. Ja, ook wel heel geil. Of deze kat varkentje. Is eigenlijk dan net te slopen. Oh, kijk, deze hebben... Oh, die is ook cute. Deze hebben ook pootjes. Die vind ik ook wel heel leuk. Ik vind die met op deze is ook mooi. Nou, het ziet er weer echt fantastisch uit. Ze hebben echt super lekkere dingetjes hier. En dan kom je hier en dan begint het kerstige gevoel. Kijk, daar is volgens mij nog meer. Oeh, nou... Kijk dan, al die glitters. Love it. Ik zit nu even bij deze ornamentjes te kijken. En ik ben in één keer deze tegengekomen. Die zijn gemaakt met, ja, wat is het? Touw of stof. En ik vind dit wel echt heel mooi. Ik ben een beetje dol op die off-white kleur. Oh ja, en deze zijn trouwens ook heel leuk. Deze zijn van metaal en dat zijn kleine palmboompjes. Nou, super leuk trouwens. Maar Larissa en ik die mochten laatst een makeover geven bij iemand. En toen hebben we iemand echt een next level over de top kersttafel gegeven. Met een kerstvillage en een treintje. Dus als je daar benieuwd naar bent, dan zullen we het linkje wel even beneden in de beschrijving zetten. Of in het i'tje. Maar die video moet je echt even zien. Voor inspiratie. Kijk, dit is toch te leuk allemaal jongens. Oh, maar kijk, je kan dit er speciaal voor kopen. Dit is het basis voor zo'n dorp. Dan hoef je niet helemaal een stellage te maken zelf. Oh, ja. 380 euro kost zo'n kabelbaan. Holy moly. Ja, dat mag als kosten. Dan heb je dus wel, kan je dus wel dit maken onder zoiets dan. Eén deel heb je hiervan. Dus
Dit is waarschijnlijk iets van een paar duizend euro waard aan spul wat hier ligt. We staan nu op de vogelafdeling en ze hebben echt extreme dingen gewoon. Dit zijn vetbollen, maar dan in de vorm van een taart. En deze ook. Een sorbet. Vogelsorbet met een toefje, ja, nepslagroom. Hallo iedereen, goedemorgen. Het is inmiddels de volgende dag en zoals je kan zien, de zon schijnt heerlijk. En ik moet zeggen dat ik vandaag al de deur uit ben geweest. Ik was er echt heel erg vroeg bij. Vanmorgen was ik namelijk bij het event van de Rode Winkel in Utrecht in het centrum. Ze hebben namelijk een jeans uitgebracht, samenwerken met Kyuchi. En zij hebben een hele duurzame broek uitgebracht die gemaakt is van gerecyclede jeans die door Utrechters is ingeleverd. En daarmee hebben ze ook nu een nieuwe jeans gemaakt die ook een beetje Utrechtse accentjes heeft. En het is dus echt de Utrechtse jeans. En tijdens het event werd ook wat meer verteld over hoe het is om denim en jeans te recyclen. En wat er eigenlijk allemaal bij komt kijken eigenlijk als je dat wil doen. En ze hebben ons wat meer verteld over duurzaamheid met jeans. En de merkjes die zij in de winkel hebben liggen. Dus het was heel erg interessant om daarbij aanwezig te zijn. En natuurlijk hebben wij zelf ook nog eventjes de jeans kunnen passen. Zo, ik heb hem eventjes in een maatje groter genomen. Dit is maat 28. Lengte maat 30. En zoals je kan zien is de lengte voor mij ook echt heel erg goed. En we hebben nu allebei de broeken aan. Jij hebt maat 27 aan. Oh, huh? Kijk omhoog, mijn broek zit er nu bij jou. Oh ja, huh? We hebben echt hele andere lichamen. Oh, ik heb hakken. Je hebt wel hakken aan, ja. Oh ja, oké. Okay. Dat scheelt wel. Maar we hebben wel een hele andere lichamen. Kijk maar naar onze benen. Nou ja. Valt wel mee. Ja, maar dan heb jij je langere boven nog. Nou, leuk om te zien hoe je hem kan combineren. Zo, we zijn bij mij thuis. Er is dus bezig op dit moment met het maken van Soto Ayan die ze heeft meegenomen. Maken niet, opwarmen. Oké, okay, het opmaken van. Laat ik niet met de eerstrijken. En we hebben dus net een video opgenomen in de kerstsferen. Het wordt een van onze eerste kerstige video's. Hier achter ons zie je namelijk een adventskalender staan. Die hebben we gediy'd. Deze video die staat al op ons YouTube kanaal. En het is een MeTime adventskalender. Dus dat vonden we wel een hele toepasselijke, leuke en een beetje een twist op de gewone adventskalenders die we tot nu toe hebben gezien. Dus ja, we vinden het heel erg leuk. Dus we zijn heel erg benieuwd wat jullie ervan vinden. Maar we hebben verder trouwens ook nog pakketjes gekregen. Die wil ik straks even met unboxen met Larissa. Die heeft ze nog niet gezien. Dat is erg lekker. Ah, doe me goed. Maar eet maar eerst. Maar ik vind het wel leuk om deze even te unboxen. Zo. Nou, het is niet echt een unboxing, want in principe heb ik het al half geunboxed. Ik heb het eigenlijk ook al gewoon gezien, maar Larissa nog niet. Kijk, allereerst, eet maar rondoor hoor. Er zijn cups, maar dan van de kruidvat. Menstruatiecups. Ja, ik vraag me af hoeveel ze kosten. Dat weet ik nu eventjes niet in mijn hoofd. Maar het is wel waarschijnlijk wel goedkoop. Dit is de NYX Love Lust Disco New Year Countdown to 2020. Deze gaat echt tot het einde van het jaar. Dus dat is wel heel erg leuk. Want je hebt eigenlijk alle adventskalenders die tot en met kerstavond gaan. Ik dacht dat dat ook het hele ding was van advent. Ja, maar je hebt inderdaad soms die helemaal tot 31 gaan. Dat vind ik ook wel heel erg leuk. Zo van dan stopt het feest niet nadat kerst begint of zo. Oké, okay, ik ben wel heel erg benieuwd. En deze list, deze is echt... Wow. Deze is echt zo groot, hè? Van Bourjois Paris. Zie je, zit een spiegeltje in. Nou, ik vind dit wel heel mooi gemaakt met die laadjes zo. Het is echt, echt een hele luxe doos. €149,95 en een originele waarde van €340. Oké, okay, dan nu weer gewoon eten. Marshall is alvast begonnen met de adventskalender. Je hoeft geen speelgoed meer te kopen voor een kind, maar gewoon een adventskalender. Nummer 1. Heel goed, Marshall. Oh, heb je dan wat uit? Wat zit er in je hand? Wat heb je gepakt? Oh, mama. Oh. Potje. Echt schattige potjes. Het is wel een hele leuke kalender. Kijk dan. Ja. Zijn kamer binnen. En hij zegt dan meteen in zijn wiegje. Dan gaan ze elkaar kopjes geven en zo. Waar is de poes? Waar is de poes? Dat is lief, hè? Nee, mag je hem nou lekker zitten? Hé, hey, leuke vent. Gaan we naar huis? Dag Mars. Zeg maar dag tegen Omre. Ja. Zeg maar dag tegen Larissa. Dag Mars. Dag. Nee? Oh. Is ze? Is ze? Ja.
Nou. Nou, was leuk, hè? Ik ben hier scrunchies aan het maken, jongens. En Barry. Waar is ze nou? Wat doe jij? Zit jij maar vast? Hoi. Rustig. Kijk, hij gaat de hele tijd aan mijn snoer zitten. Nee, Bar, kom op. Af. Nee. Het is geen speelgoed. Waar is die muis? Kom eens, pak deze. Hopla. Oeps, auw. Gaat hij waarschijnlijk weer mijn benen bij... Oh, oh. Oh, hij is zo wild. Nou, wij gaan even spelen, hè? Ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken weer naar deze vlog. Laat even wat gezelligs achter in de comments. Ik ben heel erg benieuwd wat jij van deze hele lieve Barry vindt. Die echt nu enorme kopjes probeert te geven aan mijn voet. Mocht je meer van Barry willen zien, ik zal ook zeker op mijn Instagram account. Zal je hem vaker voorbij zien komen. Dus ik zou zeker zeggen, volg mij op Instagram als je dat nog niet doet. Hetzelfde natuurlijk voor Tara. Je kan mij vinden via @larisverbon en Tara natuurlijk via @taraverbon. Ondertussen wordt mijn been een beetje onderhanden genomen door deze vent. Dus heel erg bedankt voor het kijken weer naar deze vlog. Ik hoop dat je hem gezellig vond. Tot in de volgende. Doei doei!